Ik ben Bardien Flapper, ik werk bij het UMCG en ik doe onderzoek bij kinderen die zoveel alcohol hebben gedronken dat ze naar het ziekenhuis worden gebracht met de ambulance. Toen ik jong was heb ik natuurlijk ook gedronken, maar toen was het helemaal niet stoer om dronken te worden. Nu is er een nieuwe trend ontstaan waarin het cool is om in korte tijd zoveel te drinken dat het licht in de hersenen uitgaat. Het is helemaal niet zo cool. De politie vindt je, die belt de ambulance en je wordt naar het ziekenhuis gebracht. Daar worden je ouders gebeld en je krijgt met mij te maken. Als volwassenen te veel drinken, dan merken ze dat. Ze gaan een beetje wazig zien, een beetje met een dubbele tong praten. En als ze over een rechte lijn zouden moeten lopen, nou, daar komt helemaal niks goed van. Als je jongeren vraagt over deze lijn te lopen, dan kunnen ze dat prima. Maar ze kunnen zich er niets meer van herinneren. Want een aantal functies in de hersenen werken al lang niet meer. Omdat je nog recht over de lijn kan lopen, denk je, valt nog wel mee. En jij hebt niks in de gaten en je vrienden hebben niks in de gaten. Maar een aantal gebieden in de hersenen werken al niet meer. En dan in één keer val je neer. Dat is een coma. Als je de volgende dag wakker wordt, denk je, ach, het valt wel mee. Ik ben flauw gevallen en ik heb hier in mijn hoes uitgeslapen. Maar de gevolgen voor de hersenen zijn veel ernstiger dan je denkt. Je kunt het vergelijken met de installatie van een programma op de computer of een app op de iPhone. Iedereen weet dat je tijdens de installatie geen rare dingen moet doen, omdat het programma dan later misschien niet meer goed werkt. De hersenen van jongeren zijn best al aardig uitontwikkeld. De motorische gebieden, de gebieden voor rekenen en taal zijn eigenlijk al op volwassen niveau. Maar er zijn ook nog onderdelen die helemaal niet klaar zijn. En een belangrijk onderdeel is de prefrontale cortex. Daar waar je de impulsiviteit onderdrukt en waar je belangrijke moeilijke keuzes kunt genereren. Toen ik jong was wisten we eigenlijk niet hoe nadelig het effect van alcohol was, juist op de hersenen van jongeren die nog in ontwikkeling zijn. Dankzij het onderzoek weten we dat je echt je hersenen beschadigt en dat je er dommer van wordt. Het kan wel zijn dat je tot 15 punten IQ inlevert. Als je dat weet, ben je toch veel te slim om zoveel alcohol in korte tijd te drinken dat je in het ziekenhuis belandt.